Zo. Hey, doe! Ja, de peerske is al voorbij, maar de eikens zijn er net op. Dus het is tijd voor tweede peerskedij en het is tijd voor... Check! Check, shot en ontdek! Hoeveel eieren naast jou eet? Want dat mooi, hè, mijn peerske. Zo volle eieren eten als het opkist. Weet je hem trouwens dat er maar een 10-tal leerpijnen voor binnen? En zo'n 1 april mag er net meer raad worden. Dus het aantal van 6.300 zo'n eieren is lang net vol. En dat is goed nice voor de lip, want dan kunnen er al zijn eikens mooi uitbreiden. In deze check zit de pinguïn ook op zijn ei te breiden in aquazoek. Aliet zit er net op, maar is er wel heel druk mee. En op een Hasperskwallen in Akrum mensen druk dwalen met topstukken van het Fries Museum. Maar eerst even kijken naar het nieuws van deze week. Het is een van de bekendste rjochtzaken in Nederland, die van de zaak Vaatstra. Toonsje en Vreed stierden vertochten Jasper S. uit het woord van de rjochter. En dat lukt een heel soort media naar de rjochtbank in Ljouwert. Jasper S. werd ervan vertocht dat hij 14 Ierlien, de 16-jarige Marianne Vaatstra van de Westerijn, vermoord en misbruikt had. Doet Jasper S. onhouden waard, had hij al bekend dat hij er dien had. Het Iepenbier ministerie wil dat Jasper S. 20 jaar de cel in gaat. De rechter besluit door 3 weken wat voor straf Jasper S. krijgt. Koninginnedag wordt dit hier extra speciaal voor turner Epke Zonderland. Epke zal die dijs optreden voor de nieuwe koning Willem-Alexander. Na de inhuldiging varen koning Willem-Alexander en koningin Maxima een tochtje over het wetter bij Amsterdam. Aan de wetterkant wordt dan van alles dien voor het koningspaar. Dus Epke zal een oefening op de rekstok of de bregen zien litten. De grijdenvogels in Friesland hebben het dreig. Het land is keihut door de kjeld. Daardoor kunnen ze haast geen eten vinden. De vogels zitten stil in het land om haar energie te sparen. En dus just grijdenvogels op vreemde plakken op zoek naar eten. Zoals naast een dik, op sportvelden en zelfs in tuinen. Nou de vogels alle energie nodig gaan om eten te vinden, zullen ze eerst geen aaien lezen. Erg balen dat de peerska voorbij is. Want dan lezen die peerskijkers er net meer in de winkel. En dit is alles wat ik nog ha. En dan maak ik dus met wel een ontak om peerske. Tja. En do best ik samen op. Zo. Maar wat heeft een hazen nou precies bij peerske te maken? Ik bedoel, waarom een hazen? Zo, daar is er een. Hey, doe, hazen! Waar is Aliet verstappen? Aliet, waar bist? Ja, hier ben ik. Ik ken die wel. Zit ik goed, Aliet? Ja, leid je maar. Nou, volgens mij steen ik hartstikke veel peel. Het is 4 stuk grut. En ik ben er niet zo zeker van of die kleuren mij nou zo fantastisch steen. Maar goed, ik wil een keer vieren hoe het nou is om een echte peerskazen te wezen. En ik heb eikens verstopt, hier in het park. Die liggen hier misschien wel weten. En dan vinden mensen nog eikens in het park verstoppen door een echte peerskazen. Dat is wel leuk. Maar die peerskazen, ik bedoel, Sinterklaas en de Kriesboom, dat klinkt nog wel riemje. Maar een peerskazen? Ja, dat is ook vreemd. De christenen die vieren met Peerske de opstanding van Christus. Maar ja, dat had niet volle mijn hazen te meisje. Dan is er nog een volle oudere traditie, die van de Germanen. En die vieren in deze tijd Ostara, het begin van de maitijd, dat alles weer groeit en bloeit. En dan zou het zo wezen kunnen dat die hassen een symbool is van de vruchtbaarheid. Want hassen krijgen liekers knien een heel soort jong. Maar hoe zitten dan maar die aaien? Ja, dat is dus echt gek. Want ja, een hassen lijkt geen aaien. Aaien is zelfs wel een symbool van vruchtbaarheid. En dus van de maitijd. Toch een vreemde combinatie, Aliet. Hazen en aaien? Ja, het is gewoon nog hartstikke gek, Reinoud. Iedereen vindt het de normaalste zaak van de wereld dat mijn peerske waar hassen, haar en aaien, maak je meest wit hoe het zit en met z'n waai komen.
Hoi, Aliet. Waar heb je snow dan? Ik ben op het plak waar het peerskahassen binnenwurren. Wauw. Bist nou in een chocoladefabriek? Nee, ik ben niet in een chocoladefabriek, maar ik ben bij een echte chocoladevakman. Mark Posma, die maakt het ze namelijk met de hoorn. En op 2 manieren. Was je cent? Heel graag. Dan heb ik hier 2 halve. Nou, dan kun je mij wel even helpen. Nou, dan geef ik zo. Helemaal vol. Oh. Oh, die warme Allemaal. chocola. Lekker, jongen. En wat gebeurt er nou? Dan gaan we dat daaruit trillen, die luchtbelletjes. Ja, ik vier het trillen. En door de trilling gaat die lucht naar boven. Ja. Ja, Leeg gieten? Ja. Wat zonde. Leg hem hier in de koelkast leggen. Gewoon plat. Zo? Ja, is best. Nou, dan hebben we hier nog een manier. Van deze halve eidoppen kunnen we 1 haas maken. Dat kan ik me niet voorstellen. Nee, het is toch weer. De kwast. Oké. We zijn nou ijs aan het schilderen in mijn chocolade. Ja, ja. En dit doet dus om de boetenkant wat ruwer te maken. Ja. Ja, wat meer liekt het op een vacht. Ja. Zo. Kwaliteitscontrole. Deze plaat is warm. Ja. Oh, wauw. Ziet het? Het smelt gelijk. Ja. Zo, genoeg. En... Wat gebeurt er? Ja. Ga ik het even bevriezen. En dan pak ze wel liem Ja. uit de warme chocolade en dan zest hem bovenop. Oh, wat grappig. En is dit net giftig, dit spul? Nee, dat verdampt gelijk. Dit is gewoon stikstof. Soort. Dat is glikvoort. Ja. Dus daar eet je niks van op. Nee, het verdampt helemaal. Hier is jammer. Helemaal niet. Ah, kijk. Oeh, kort. Het is echt heel Ja, kort. dat is het. Ja. Goed. Zo? Ja. Ja. En dan pak je zie, nou zo. Mooi, geweldig. Nou, dank je. Maar dan gaan we hem nog mooi versieren. Wat is dit? Dit is marsepein. Het is net zo makkelijk. En daarmee erover. Dit is een acceptabele pupil? Ja, helemaal perfect. Mooi. Oh, fantastisch. Dit moet je heel voorzichtig doen. En wat is dat? Aha, ik weet het al. Tada! Zo maakt je nou een echte ambachtelijke peerskahassen. En dan hebben we die oren nog. Oh ja. Wauw. Oes. Ja. En deze ook. Eigen gemaakte paashaas. Fantastisch. Nou, ze zijn mooi, maar best wel lekker. Kwaliteitscontrole. Heerlijk. Erg lekker. Heel goed. Dit is de Humboldt-pinguïn. En die komt voor rondom Chili en Peru. Nou, daar is het op zich natuurlijk vaak lekker warm. Maar ze kennen op zich ook wel aardig wat koud hebben. Dus ze komen dus eigenlijk voor rondom die warme gebieden. Nou, waar ze zichzelf gewoon herkennen, dat zijn die hele mooie zwarte stippen die ze op de buik hebben. Die hebben een bepaald patroon. En op die manier herkennen ze elkaar. Ik ben vogels, die hebben veren, alleen nog maar veren. Dus ja, ik ben echt een vogels, alleen dat ze vleien net. Nou, ze kennen het vleien omdat ze massieve botten hebben, krijgen zoals wie dat heeft. Een massieve botten houdt in dat ze helemaal compleet vol binnen. Dus ja, net hol.
Meeuwen bijvoorbeeld en reigers, die hadden holle botten, wat te verzwagen dat ze dus vol lichter binnen en dus makkelijk de lucht in komen kennen. Nou, dan is het natuurlijk ik zo dat ze de vjerren of de vleugels ervan hadden. Nou, pinguïnsharers waren gewoon flippers, dus die had ik net echt de vleugels ervoor. Ik ben nu bij de nestblokken, dus dan moet ik heel stil wezen. Dat is wel belangrijk. We hadden op het moment een aantal op het nest zitten, in totaal nou zo'n. De pinguïns die lezen ze 1 of 2 aaien. De mandjes en de wiefjes breiden de aaien uit. Ze wisselen in elkaar een beetje af. Dus wanneer ze dus vis hebben of hongerig binnen, nou, dan wisselen ze elkaar af. Het aantal dagen wat ze nodig binnen om die aaien uit te breiden, dat is 40 tot 42 dagen. Dat is oor een maand haast. Nou, deze pinguïns die zitten al een tijdje te breiden. Nou, we kennen ongeveer rond 24 april ergens in die buurt hebben we jong verwachtje. Dat is natuurlijk hartstikke leuk om dan in die lietse hummeltjes hier te zien. Dus ik zou zeggen, nou, succes jongens, doe je best. Die pinguïn, die verstoppen ze nou in goed. Daar in de peerske gaan ze nog wat van leren. Hij hem trouwens naar een peerskeview west. En weet hij hem dat een peerskeview een eeuwenoude traditie is. Vroeger toch met dat van reken en van vuur vruchtbaar was. Ze maken dan een hele grote bult met vuur erin en ze dansen er dan omheen. Haha, daar had het alweer. De peerske is dus het feest van de vruchtbaarheid. Jammer genoeg mochten de bulten in eerste en weststelling net ondersteund worden. Maar het weer vissen te droeg en dus kon de bron niet breken. 2 jaar verlien wie het in de gemeente Eerstellingwerf zo droeg dat er een grote brand ontstie in het natuurgebied Vochte-Lauwerveen. Krijgt als doel is het nou ekvies te droeg in de natuur en daarom is er zo'n verliende weken een stookverbod in Eerst- en Weststellingwerf. Dat houdt in dat er boeten hielendal geen vuur maken worden mee. Want iets dat droeg is, vlient samen in de brand. Als je hier om je heen kijkt, je ziet gewoon dat alles wat op de bodem ligt is zo droog als papier. Het kan zo vlam vatten, een klein vuurtje erbij en het kan zo verder lopen. En dat proberen we juist te voorkomen. Maar hoe komt het dat het nou zo droeg is? Om te groen koud is, kunnen de biemmen, stroeken en bloemen geen wetten drinken om te groeien. Dat sjost ook wel aan al die planten, want die binnen nog keel. Omdat er geen vocht in zit, binnen toeken, struiken en gers heel droeg. En dat komt dus door de kjeld. In een vonkje van een sigaretbiegelix en de hudde eerste wien is dan genoeg om een grote brand te krijgen. Troch het stookverbod hoopt de gemeente een grote brand in haar natuurgebied voor te komen, zodat we aanst weer lekker genieten kunnen van de prachtige bloei. Het lijkt het voor kunst. Hoe kunst sprutsen? In Akram zie ik het de haspelskwallen naar kunst in haar eigen buurt. Want kunst is overal. Het Fries Museum samelt al deze topstukken van squallen en kiest maar de hele klasse dan een prijs winnen. Verschillende groepjes bijen gaan op pad om een foto of een filmpje te maken. Ze gaan een list bij haar. Daar moet de foto of het filmpje in maken worden. Tessa en Cas binnen naar het watersparkje in Nes gaan. We zijn hier heel vaak en het is dan altijd heel leuk. En dan doen we soms wel spelletjes en soms kletsen we ook heel veel. Soms is er ook gewoon iets heel ergs gebeurd en dan is het wel fijn om daar met mensen over te praten. Want anders klopt het je ook zo op van binnen. Dat hele project, Friese Topstukken, hoe zit dat in elkaar, Cas? Kun je dat vertellen? Nou, in heel Friesland, als je denkt dat er een plaats is of zo waar je woont en dat is een plek wat je heel erg leuk vindt en zo. En wat je vindt dat het eigenlijk een topstuk is. Dan kun je daar een foto van maken of een filmpje. En dan kun je het opsturen naar de website van het Friese Museum. En dan komt het op de kaart te staan. En daar staan ook allemaal andere Friese topstukken. En wat gebeurt er mooi? Wist je dat, Tessa? Nou, als ze heel goed zijn, dan komen ze in het museum. En dan komen ze ook zo op de website en die kun je dan opzoeken. En dan staat gewoon topstuk daarop en andere topstukken. Hij stond eens even op die website, John? Ja. En? Ik vond het wel heel leuk, want er waren ook dingen waarvan ik echt niet wist dat het in Friesland was. Sven Mollema en Sven Bosma hadden Leugenbank als topstuk uitzocht. Vroeger toen gingen hier heel veel ouderen heen en die gingen dan samen met elkaar praten. En dan vertelden ze eigenlijk leugens. En dan waren dan hele lange verhalen, gewoon broodje A-verhalen.
zitten in een riggen en dan maar liggen. Waarom krijgt dit uitzocht? Nou, omdat het gewoon wel echt heel belangrijk is akkeren. Want nu zijn er ook nog heel veel jongeren vooral die hier ook zitten. En wat doen de jongeren hier? Die hangen hier een beetje rond. Hier onder het bankje ligt ook blikjes Energy, Red Bull, snoeppapier en zo. Maar die zitten hier gewoon een beetje rond te hangen. En het valt wel heel erg op. Femke en Elat gaan naar de slachter. Wij dachten maar zo'n wedstrijd voor het Fries Museum. En dan moeten wij een foto insturen van een Fries topstuk. Ja, en wij dachten eigenlijk van, Friese jas, dat is toch wel echt Fries. Dus we dachten, zullen we misschien een jas op de foto mij zetten? Natuurlijk mag dat. Ja. Oké. Frieser is het natuurlijk niet, allemaal Friese droge wast. Ik heb hier wel allemaal droge was, hè? Ja. Hoeveel wou u dit hebben? Nou, Sowieso iets doen? ja. Ja? Dan kun je het ook nog wel leuk om een potje met Friese mosterd erbij te doen. Ja, is goed. Nou, kijk eens aan. Zal ik deze aan jou geven? Die van jou? Ja. Alsjeblieft. Lekker, hè? Ja, echt heel lekker. Ja, ik zei het al. Kunst is oeral. Hoi, ik ben Hara en ik doe de zijspinshirts. It's a tricky, this little one too. What if it is a lunatic? We'll name it after you. Put it in your pocket and pick you. Super de pupen net, was het al je kist maar een baltje. Wette toski je al trouwens. Cindy chocolade, let dan maar eens even op, want Aliet, die had wat lekkers van je. Hoe zwier is deze peerskahassen? Laat het u weten via uw mailadres of via uw huisadres en maak je kongens op deze peerskahassen. Als het er heel dichtbij zit bij het echte gewicht van uw hassen, dan krijg je hem thuisbezwagen en was hem helemaal opeten. Ja, lekker Aliet, maar hoe is dat nou weten? Dan mag je hem nog eens in de hand hebben, dan mag je hem vielen, dan mag je hem wegen. Haha! Deze die weegt ongeveer, 200 gram denk ik. En deze, haha, en de winnaar is... Ik show je hem na je weekend weg. Houdo! Jack, John en Jack, John en Нет, это не...